Soms zie je wel mensen die zich een beetje terugtrekken of dan heel stil zijn en denk ik, nou ja, dit zal vast een hartstikke leuk meisje zijn. Maar ja, die komt gewoon niet tot hun recht. What is your experience with roommate interview? Hit or miss? Nou, ik moet zeggen dat ik zelf best wel geluk heb gehad. Ik heb nog niet, nou ja, wel voor onderuur vaste dingen gevonden, maar nog niet het juist gedaan, blijkbaar. Ik heb wel 3 keer gehospiteerd. Ik ben het ook wel 3 keer geworden, moet ik zeggen. I've done around 4 in my life. I was very lucky. Het duurde even, maar ik heb 11 keer hospitatiegesprekken gehad. En toen een kamer gevonden en daar woon ik nog steeds. It's just a number game. So you got to put in the numbers and eventually you'll hit. Ik merk dat het in een groep best wel heftig kan zijn, omdat je best wel erbovenop moet komen. Sociale mensen die extravert zijn, hebben absoluut een voordeel. Eigenlijk gewoon een keuze wordt gemaakt van wie is er het leukst. En dat best wel veel druk legt op je als persoon. Soms zie je wel mensen die zich een beetje terugtrekken of dan heel stil zijn en denk ik, nou ja, dit zal vast een hartstikke leuk meisje zijn. Maar ja, die komt gewoon niet tot hun recht. Niet echt fijn dat dat zo moet. Maar dat zo hoort. Studentenhuis Vester Duo wil hospiteren eerlijker maken door eerst een voorselectie op te stellen. Hoe vind jij dat zo? Ik vind het wel lastig, want kijk, je weet natuurlijk nooit bij het eerste gesprek van hospitatie of je een klik hebt met iemand, maar je hebt wel een keuze om een beetje dezelfde interesses te zoeken. Ik ben heel blij dat ik ze allemaal ken en dat ik weet van wie het zijn en met wie ik in een huis woon. Ik wil niet zeggen dat als er een lijst wordt opgestuurd van 20 mensen, dat er dan niemand tussen zit die je leuk vindt. Maar je hebt dan inderdaad zelf als huis wel een minder grote invloed. Will they choose a match? Probably, because they have to. But I think, will there be a match? Probably not. En heb je ook een gekke hospiteerervaring? Ja, mijn eerste hospiteerervaring was dus een 1-op-1. Dat begon om 2 uur 's middags en toen zijn we gewoon... was het zo gezellig dat we ook uit eten zijn gegaan die avond. Ooit een keer een billboard mee moest nemen van mijn favoriete acteur en dat uitgeprint en dat had iedereen bij. Ja, dat vond ik frappant. Eén keertje was het wel op het terras. Toen dacht ik ook van, oh, nou, ik kan nou niet het huis zien of zo. Ik moet ook weten waar het is, maar ja, ik vond het wel gezellig.